Aanvries, vlaggen. Ah jongen, hoe je nou? Doe het maar niet. Ja, best jongen. Ik zie je nooit verwacht dat ik die chins zou komen. Wat? Wat zei je? Ik zie je nooit verwacht dat ik die chins zou komen. Geweldig. Zo. Zo, ik heb een wedstrijd, jongen. Nou, het is leuk, want we hier is een opdracht voor het historisch centrum Leeuwarden. En we moesten een quizmaatje van hoe Leeuwarders ben jij? Lucht, hè? Ja, leuk. Dat is het denkje bovenop, op die stiepel. Oh ja. Die houden stiepel. Je houdt de stiepel en het water. Dan gaat het Leeuwardengrachtenwater, gaat over die ark heen. En de ark, het was het centrum voor architectuur, de ark. Ik vind het een hele merkwaardige manier van drankverspilling. Ik had deze fles toch echt liever met zuur hebben door de burgemeester gemaakt. Maar dat gaat niet lukken. Je kunt ze krijgen, dus wel heel nee. We halen wel nee. Zo blij. Goedemiddag. Ik ga 2 oren krijgen, dus die zoek ik broeken. Vandaag gaat het paviljoen Leeuwarders open. Dat is dat boordje daar. Dat ga je hem zo correct zien. Een plek waar kiekerkist wie of hier woont had of van buiten komt. Zo achtergrond is nou Is nou Sjoerd weer de Feitsema, toer, hè? wethouder van de gemeente Leeuwarden, een speech Dit hier zal de prins om die ark daar die nou Leeuwarden ziet. Want daarvoor hebben we dus een quiz maken voor Leeuwarden. Dus geef vooral Sjen achter in de ark. Wat zei je? Ik weet het van Dij. Ja, Fries. Ja, zei ja. Dit is Richard Klomstra, toch? Nog steeds. Ja, Richard Klomstra, hè? Geweldig. De vent ook, want ik zie jongens reageren nou met onze veld. Ja, fantastisch, joh. Trouwe volger, hè? Ja, inderdaad, ja. Ja. Is ook een Audi-fan? Ja, serieus. Ja, zo'n Audi-fan. Ja. Ja. Had er nieren. Maar ik ga helaas, ik ga naar je auto kosten. Oh. Maar net een Audi. Nee. De culturele hoofdstad zijn, dat we na dit jaar ook nog meer leuke dingen worden georganiseerd zoals dit. Rust. Rast. Lekker? CHB. Lekker. Lekker pittig. Geweldig. Zoals een en binnen. Er zit een man bij de quiz die wie elkaar. Oh, doe mee. Ja. Heel blauw. Ja. Precies. Doe wat zo? Zo, ja, dat is koud. Iemand reed erin, dan heb je staan. Oh. Handje op rechts. Ja, handje maar rechts, zo, ja. Ja. Ja, ik zie het. Zo. Ja, er staat op Facebook, jongens. Ja, zijn we op Facebook? Even een kwarte update. Er schijnt daar ook dus een borrel te wezen in het Talen paviljoen MEM. En dat is in het kader van het project Dubbele Tong. En wat zijn we al, hè? Mijn dubbele tong is 2 keer zo snel praten. Welkom bij Men onder de Rokken. Zullen we hier eens even binnen in het paviljoen Sjen. Paviljoen, weet je het paviljoen is MEM? Maar een peelschap, hè? Ja man. Bierke? Ja, lekker. 2? Ja, toch ja, normaal. Toe, gulpener, hè? Wat, hè? Gulpener! Oh, ja, Jezus. Zo. Zo, nou, lekker beeldje erbij. Mast even een oorloeren er wat geklets in, maar dan kreeg ik een koude klets. Ja joh, vertel het er een staat, oftewel wie ben een stel subsidieslurpers. Hey. Ik weet er gewoon tamak zeggen, hè? Nou, zal ik even hier alle feestjes van 2018 al. Geweldig. Nou, dan gaan we even rond naar het kantoor. Ik denk dan pakken we daar nog even eentje en dan... oh, niks.
En dan in deze vrede was zeer geslaagd. Hé? Dat weer een leuk vreedje. Ja. De vrede al. Vreed. Oh, de vrede. Goed vrede is hè? Nee, de goed vrede. Hey. Dat klopt wel. Wat? Nou, leuk als wij zeggen van de Friese vlogger. Vond je dit nou een leuk filmpje? Dan hebben we een Doem Kom Heeg. En moest nog meer van dit filmpjes zien, abonneer je dan. Geweldig. Nou, maar fijn dat je ook zei, hè? Hetzelfde. Ja, jongen, dankjewel, hè? Hoi. Oh, zit er op een skateboard dan? Ja. Oh. Daar gaat hij.